deboodschap.today. Ministerie van LVV streeft naar verhoging productie rijst per hectare. Veel rijstrassen hebben een potentie die hoger ligt dan wat de boer in het veld krijgt. Dit verschil noemen we een opbrengstkloof. In de meeste landen zijn de opbrengsten voor de geïrrigeerde rijst ongeveer 4,8 tot 6,4 ton per hectare, terwijl de potentie van de rijstrassen ligt tussen 10 en 11 ton per hectare. Soms is het zo dat twee boeren die naast elkaar hetzelfde ras hebben gezaaid, toch heel verschillende opbrengsten krijgen. Dit is het gevolg van de verschillen in de wijze waarop elke boer zijn gewas behandelt. Ook de kennis van de boer speelt een voorname rol. Boeren die meer kennis hebben over de rijstproductie hebben over het algemeen een hogere opbrengst. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today. www.deboodschap.today.